snel, jongen. Supergoed! Supergoed! Charlie. Waar is er een Oh. Hallo papa. Oh, ik denk dat ik niet verstaan. Oh, wacht even, ik kan ook niet verstaan. Charlie, kom eens hier. Ah, dat is wel echt dronken hoor. Oh, Ja, kijk, maar het is wel man. knap dat hij zo van die deur naar deze Ja. loopt. Jerry, kom eens hierheen gelopen. Kom eens. Kijk, zo, dit doet hij dus niet. Ja, je moet niet kruipen. Ja, lopen. Charlie. Oh, oh, oh. Ja, jij wil ook aandacht, hè? Ja, dat is waar. Zo bedoel ik, even kijken. Charlie! Ja, je bent het wel. Supergoed. Supergoed. Moet je drinken.